Goeie, welkom bij het programma Gewest Friesland. Die beginnen we met een nieuwe series waarin we snel al je reportages uit van gewest tot gewest. Maar we zitten op een oorplak, want we zitten nu in Ljouwert. Want Johan van der Zee, hij is verhuizen en wennen nu in Ljouwert. En we hebben een prachtig uitzicht over heel Ljouwert heen. Dus wat is beginst, Johan? Ik ging gewoon weer om eerst naar 1996, als je al een kuier maakst, trouw het Ljouwert wat we nou zien. Ja. Deze grafsteen is gek genoeg een begin geweest. Dat klopt. In de zomer 1994 was deze grafsteen ernstig verwaarloosd. En de zorg rondom het overeind houden van dit grafmonument is voor de Stichting Matior feitelijk de geboorteakte geweest. Is dit nou de Bielische Markenfontein uit Circus Mechaniek? Mercurius, de god van de handelaren en de dieven. Ja, inderdaad. Dit is de fontein. Door een Zuid-Amerikaans land besteld. Nooit betaald. Er kwam dus vervolgens nieuw in de tweedehands aanbieding. En een goede, dus zuinige gemeente heeft daarop zijn oog laten vallen. En dat is deze fontein. De fontein staat aangegeven op de wandelroute die de Stichting Matior voor de stad Leeuwarden heeft laten optekenen. Markante punten uit het leven van de schrijver Hendrik van der Kallen, die in de stad is geboren en overleden. Verder delen van de stad die een rol spelen in het boek Circus Mechaniek, het enige havankje waar Leeuwarden in voorkomt. Leendert, waar ligt dat plekje nou waar die eenden lagen, bedreigd door die leeuw? Dat lag daarachter. Die vijver die maakten een beetje een kromming nog. En daar waren de eenden en de leeuw. En dan nog een stuk die kant op was het hek. Dat hek, waar precies. De wandelaars voorkwamen en de leeuw aan de achterkant lag. Daar heb je dus de schaduwen naar Anea en Harrow. Die staan aan de andere kant van die poort. Ja. Aan de stadskant. Ja. We zijn dus daar geweest. Ik denk bij het water. Havank heeft in zijn bewoordingen ook een beetje een hekel gehad aan die stad. Een tochtige stad, een naargeestige stad. Maar ik denk dat als je goed leest, de boeken goed leest, dat hij toch erg van zijn stad gehouden heeft. Hij heeft Leeuwarden ook Pleeuwarden genoemd. Ja, ik denk tussen de regels door dat hij meer een hekel had aan de bewoners. Leeuwarden zijn een beetje de maaiveldmensen. Alles wat een beetje boven dat maaiveld uitkomt, daar heeft de Leeuwarder het niet zo op. En Havank was natuurlijk een toch excentriek persoon. Hij was beroemd, heeft bijna 10 miljoen boeken verkocht. Hij hing een paard in een circus een krans om, omdat hij verrukt was van de prestaties van dat paard. Hij was een zuiplap, om het zo maar even te zeggen. Hij kon prachtig vertellen, maar de mensen gniffelden achter zijn rug om hem. Het was toch een beetje die gekke schrijver. Een merkwaardig mens, die Van der Kallen. Zo zou zijn hoofdpersoon, de schaduw, de man omschreven hebben die zijn hond in een leren koffer bij een state in de buurt van Leeuwarden met alle eer ging begraven. Dekema-state in Jelsum. Daar kwam Havank veel, omdat hij bevriend was met de bewoner Gerard van Wageningen. Daar werd hij verliefd op een schilderij. Annemarie glimlachte even bij de herinnering, terwijl ze weer naar het venster drentelde en weer naar buiten keek. Doelloos en verveeld, zeer zeker, maar bang al even zeker niet. Anna Maria is in haar diepste wezen immers een even vroom als van nature vrolijk meisje. Ze gelooft onvoorwaardelijk in een voorzienigheid die alles beschikt ten goede. Anna Maria van Burmania, een jonkvrouw uit de 18e eeuw, betoverde Van der Kallen. De Neerlandicus Sef Passage raakte op zijn beurt in de ban van de schrijver Havank. Het is die fascinatie met taal, en dat kan ik als taalkundige van huis uit. Je voelt dat mee en je kan niet meer ontsnappen. Moet je Havank bij de literatuur rekenen? Wie definieert wat literatuur is? Voor mij is Havank
Iemand die met taal weet om te gaan zoals weinig auteurs van detectives, policiers enzovoort. Daar ligt zijn interesse en dat interesseert mij dan. En het heeft kennelijk de jaren 35, 60 meegespeeld bij een paar miljoen Nederlanders. U moet niet vergeten dat die intussen door meer dan 10 miljoen mensen gelezen is. Sef Passage heeft Van der Kallen nooit ontmoet. De weduwe van Gerard van Wageningen bezocht Havank in het ziekenhuis in 1963. Ik heb veel over hem gehoord, ja. Maar alleen maar die ene keer meegemaakt, hè? Toen je hem zag, klopte dat van de verhalen? Ja, dat klopte wel, ja. Ik heb natuurlijk ook foto's van hem gezien. En hij kwam bij mij altijd een beetje somber over. En toen ik hem in bed zag liggen, dacht ik, ja, dat is Havank, hoor. En hij had inderdaad wat ik noem een beetje trieste ogen. Hij was ook ziek, hoor. Maar ook op meer van die foto's die ik gezien had hij ook van die trieste ogen en een beetje somber gezicht. Dus het klopte precies met het verhaal van mijn man en met die foto's die ik van Havank gezien had. Ben van der Geest heeft de kop van de schrijver in brons uitgebeeld. Die komt morgen aan de Wirdumerdijk in Leeuwarden de schaduwfiguur van Dick Bruna gezelschap houden. Op 22 juni, 32 jaar na de dood van de schrijver, wordt het aan zijn geboortehuis onthuld. Het is toch al een heugelijke dag morgen, want een uitgever heeft het aangedurfd 4 toppers van weleer opnieuw uit te brengen. Denkt u dat dat in deze tijd nog succes zal hebben? Nou, in alle eerlijkheid ben ik bang voor niet. Wel voor de liefhebber. De echte Havank. Liefhebber zal ze kopen. Leest u ze nog? Jazeker. Ik lees ze regelmatig. Op bepaalde momenten dat je zegt van, hé, daar heb ik even niks te lezen, dan pak ik een Havankboekje. Doet u dit ook? Ja, zeker. Zeker. En niet alleen omdat ik voorzitter ben van de Stichting NL, zodanig af en toe behoor te citeren uit de werken. Maar uit particulier plezier lees ik ze met erg veel genoegen. Welke heeft u het laatste gelezen? In memoriam de schaduw. De schaduw keert terug. De stichting Matior had dat Valkwar box naar aanleiding van het boek van het 24e boek van Hendrik van der Kallen. Dat is Havank, de Circus Mechanic, wie ik zie striemenste boek vond ik. Ja. Maar het beschreeuwt wel levendig goed jouw het in elkaar ziet. Maar de stichting Matior, daar komt ook nog wel eens, hè? Dat is, Nou, ik ben dit hier ben ik ter uitnodigen. Oké. En ik ben zelfs vriend van het jaar van de Stichting Matior. Want dat blijkt, wat is dat? Doe ik nog bij de Rono werken, heb ik in het laatste levensjaar van Kallen heb ik een vraagpartij met hem aan. Toen ben ik echt met hem door de stad rond. En toen ben we in de Grote Tjerkstraat. Het zijn oer werd vroeger de meisjes hebben steen, want daar waar hij dat vraagpartij had. Want daar stond ik vroeger altijd naar de mooie meisjes te kijken. Nou, dat vraagpartij weet ik niks meer van. Maar bij de Stichting Matior woonden ze toch graag praten met degene die het laatste interview bij Van Kallen had. Wie het inderdaad zo'n vreemde man? Dat wie een hele, dat doen we er al behoorlijk ziek. Ja. Een wat trieste man. Ja. Hij ziet op de hotelkamer werd er een soort wie in Amicitia. Daar zitten nog wat journalisten om hem heen. En ik vond het toen een hele sombere man. Ja. Dat, maar het merkwaardige is, ik lees zijn boekjes nog altijd. Ik pak er ze nog een ding uit en dan denk ik, oh, die wil ik nog even lezen. Het zijn wel leuke verhaaltjes. Ja, ik ga ze ook nog. Ik lees ze net meer, maar ik ga ze nog wel. Ja. Dus, maar dat weer wel een hele bekende figuur hier in Leeuwarden, hè? ja, zeker. Ja. Want hij kwam elke keer kamer hier wel. Ja. En het weer wel leuk dat er ooit eens een keer een boek over Leeuwarden geschreven had. Want hij schreef meestal over Frankrijk. En waar op plakken. Ja. Pieter Terpstra had zijn werk oernaam. Ja, en dat werk hier van degene die mij hem daar wel in het café ziet. Ja, natuurlijk. En die had, want Pieter Terpstra doe ik van hem het laatste verhaal wat er geschreven wordt. Iedereen al aan Pieter Terpstra verteld en dat het Pieter doet aanmaken. Oké. Nou, de reis door Leeuwarden is net hier worden van de Leeuwarders wat van der Kallen bier. Maar daar kan je altijd naar lezen in het boek Circus Mechanic.
We gaan nog even naar Ljouwerta, want we beginnen de reportage die het heel erg roze gaat, maar zelfs bij het standbeeld van Ljouwert. Dus men. Friese Mij 124. Operatie Vers, ohne ademen. De leesbox staat voor. Vanuit het oude boethuis zucht er trok de spilderkes van bewazeme koor uit het nieuwe bouwwerk aan. In stilte viel er hem worden, de Frieske vrije venzenen van Oremaan. Gedichten over de boer en zijn werk op de dichterstelefoon. Want het 125-jarig bestaan van een landbouworganisatie betekent iets in Friesland. ...30 maart 1852 werd ze gesticht. De Friese Maatschappij van Landbouw. Met als opdracht in de statuten... ...het doel deze maatschappij is... ...om de landbouw en de veeteelt in Friesland... ...bij voortduring aan te moedigen en te bevorderen. Artikel 2 van diezelfde statuten voegt daaraan toe... ...dat hunne bijeenkomsten zich kenmerken... ...door zich onderling bezig te houden met de behandeling van onderwerpen... ...aan het doel der maatschappij beantwoordende... daarbij in het oog houdende om stoffelijke welvaart te verbinden aan zedelijke en verstandelijke vooruitgang. En dat is prima gelukt. Bij haar 100-jarig bestaan in 1952 had de maatschappij ruim 10.000 leden. Nu zijn dat er nog 4900. Een teruggang die te verklaren is uit de vermindering van het aantal boeren in de provincie. De commissaris van de Koningin sprak daarover op de jubileumbijeenkomst in de Grote Kerk in Leeuwarden. Er staat op voorhand vast dat de landbouw van Friesland van onmisbare betekenis is. De directe landbouw staat dus nog altijd borg voor 15% van de werkgelegenheid in deze provincie. Ik noemde reeds de daling van het aantal arbeidsplaatsen in de landbouw in 30 jaar van 60.000 tot 23.000. Terecht wordt er door de landbouworganisaties op gewezen dat het werk zich in die periode ten dele van de boerderij heeft verplaatst naar andere bedrijven. Die verplaatsing is evenwel niet voldoende geweest om het effect van de daling van de directe werkgelegenheid geheel te compenseren. Hier kwam bij dat men aannam dat die werkgelegenheid jaar op jaar zou verminderen en die in de industrie zou blijven stijgen. De werkelijkheid gebiedt ons onder ogen te zien dat onder de huidige conjuncturele omstandigheden een sterke uitbreiding van de industriële werkgelegenheid niet op korte termijn is te verwachten. In deze situatie krijgt de landbouw evenwel een extra betekenis, namelijk die van stabiliteit. Passend tafereel bij een boerenfeest. Friese paarden voor de koets. De commissaris van de Koningin en de voorzitter van de Friese Mij stappen in met hun dames. De hoogste provinciale bestuurder en een boer die een landbouworganisatie bestuurt. Dat laatste is niet altijd zo geweest. De voorgangers van voorzitter Houtsma waren eerder grootgrondbezitter of landbouwkundige dan praktiserend boer. Boeren, toch altijd al toonaangevend op het Friese platteland, voelen zich nu net zo thuis aan de vergadertafel dan bij de aardappels. Ze moeten ook wel. Ze kunnen het niet meer alleen en hebben een organisatie als de Friese Maatschappij van Landbouw nodig. Het grootste deel van het werk ligt eigenlijk in 2 sferen. Dat is een collectieve sfeer, dat is belangenbehartiging voor onze leden op een aantal fronten waar ieder van de leden mee heeft te maken. Denk aan de hoogte van de pachten. Op het ogenblik ligt een ontwerpnota pacht voor van minister Van der Stee. Die is in behandeling en daar blaast ook de landbouworganisatie in zijn algemeenheid, het KNLC, maar ook de Friese Mij, blaast zijn partij daarin mee in de onderhandelingen. Dat is één voorbeeld. Een ander voorbeeld, dat is de gehele situatie van de landinrichting, het overleg in ruilverkavelingen in relatie met rapporten van de Natuurwetenschappelijke Commissie. Dat kun je eigenlijk de collectieve belangenbehartiging noemen van de leden, omdat ieder op een bepaald moment te maken krijgt met deze materie. Aan de andere kant dan heb je duidelijk de individuele belangenbehartiging. Individuele belangenbehartiging.
Ieder lid kan ervan profiteren. Wiebe Kastelein, boer in Elslo, is lid van de Friese Maatschappij van Landbouw. Nou, de Friese Mei die, bestaat uit een groot aantal afdelingen in Friesland. En we hebben dus hier de afdeling Makkinga Elslo. En het is gebruikelijk dat deze afdeling meestal 2 keer in een winterperiode bij elkaar komt. Men organiseert vaak ook een excursie. En dat wil ik eigenlijk niet vergeten. Er wordt elk jaar ook een vraagpunt aan de orde gesteld. En er wordt dus binnen de afdeling over een bepaald onderwerp gediscussieerd. Men heeft dit jaar de grondpolitiek aan de orde gesteld en dat is ook nogal actueel. Is dat alles wat een boer van die Friese Mei merkt, of gebeurt er meer? Nou, dit is wel het belangrijkste uiteraard. Zij moeten natuurlijk ook onze belangen behartigen in Brussel. Met name de prijzen, dat is ook zeer belangrijk. Maar hoe merkt u er nog verder wat van? Komen hier mensen soms van de Friese Maatschappij van Landbouw? Nou, je kunt dus van verschillende dingen advies vragen. En dan denk ik met name aan bedrijfsopvolging. Of bij ons bedrijf is het te sprake gekomen dat wij advies gevraagd hebben toen ik in militaire dienst moest. Toen hebben we dus advies geraadpleegd. En nou, op allerlei gebieden kun je dus voorlichting krijgen van hun. Ik denk aan sanering, aan pachtzaken en allerlei andere zaken. Gaat u ook naar de tentoonstelling? Dat is wel de bedoeling. Er wordt nogal een en ander voor georganiseerd. En nou, dan vind ik het gewoon verplicht als je als lid daar naartoe gaat. De tentoonstelling in de Frieslandhal. Bedoeling: eigen leden te informeren over de activiteiten van de Friese Mei en een zo breed mogelijk publiek bij de activiteiten van land- en tuinbouw te betrekken. Hier kwamen onder andere alle organisaties die door toedoen van de Friese Mei zijn opgericht aan bod. Het Fries Rundveestamboek, Paardenstamboek, aan- en exportcoöperaties enzovoort. Tulpen op de tentoonstelling, tulpen hier op het kweekbedrijf Ropta van de Friese Maatschappij van Landbouw. Is dat alleen omdat er een tentoonstelling is of wordt hier normaal ook met tulpenbollen gewerkt? Ja, het is niet alleen voor de tentoonstelling. U hebt zo net in de vorige opnamen hebt u kunnen zien dat wij tulpen eigenlijk uit de kas haalden en naar andere ruimte overbrachten. En dat was wel zuiver gericht op die tentoonstelling. Om ze dus op tijd klaar te krijgen voor die tentoonstelling. Wat u hier ziet, dat is de andere activiteit en dat is de hoofdactiviteit voor dat gewas tulpen. Dat is de veredeling. En wij zijn nu sinds 7 jaar bezig met de veredeling van de tulp. Dat wat inhoudt, wij proberen nieuwe rassen te maken. Die nieuwe rassen die maak je door kruisingen en uit die kruisingen probeer je nieuwe variëteiten te winnen. Dat zou je toch in Friesland niet verwachten? Of wordt hier toch veel aan bollenteelt gedaan? De bollenteelt in Friesland die wordt beoefend door ongeveer een 60 telers, kwekers. En de oppervlakte schommelt een beetje, maar bedraagt ongeveer 100 hectare. Is het nou de hoofdfunctie van zo'n kweekbedrijf? Nee, het is niet de hoofdfunctie van ons kweekbedrijf. De hoofdfunctie van ons kweekbedrijf is duidelijk de aardappelveredeling. De aardappelteelt is hier zo ontzettend belangrijk in het noorden van Friesland. U kunt het misschien het beste vergelijken. Ik noem wel eens Vlaanderen, waar het vlas zo'n grote rol speelt. Dat Streuvels daar een heel boek over heeft geschreven, de Vlasgaard. Als u dat kent, dan weet u meteen ook wat de aardappel in Noord-Friesland betekent. Als ik nou boer ben en lid van de Friese Maatschappij van Landbouw en ik wil wat over aardappels weten, kan ik hier terecht? Dan kunt u hier inderdaad terecht. U kunt hier wat te weten komen en u kunt hier dus ook dan rassen halen die u dus kunt vermeerderen in uw eigen bedrijf. Hierachter is men bezig. Wat gebeurt daar op dit moment? Men is hier bezig aardappelen klaar te maken voor de uitplant in het komende proefseizoen. Dit zijn jonge eenjarige kweekproducten. 90.000 jonge aardappelzalingen ziet u daar liggen. Die zijn allemaal stuk voor stuk verschillend. Elk knolletje betekent een nieuw ras.
En daar wordt dan 10, 12 jaar in geselecteerd. En dan blijft er na 10, 12 jaar misschien nog 1 of 2 rassen over. Wat we daarmee gaan doen, dat ziet u hier achter in de kassen. Daar wordt het materiaal, het plantmateriaal van dergelijke jonge rassen voor het komende plantseizoen nagecontroleerd. De knollen, daar wordt een stukje uitgehaald, van een nummertje voorzien. De knol zelf wordt van hetzelfde nummer voorzien en teruggelegd. Het plantje wat hier in 6 weken opgroeit, wordt met het oog bekeken. Daarna worden blaadjes geplukt en de blaadjes worden in het laboratorium met moderne serologische methoden nog eens weer onderzocht op een eventuele aanwezigheid van virusziekten. De bedoeling is een goed ras te brengen en van dat goede ras goed materiaal voor de leden beschikbaar te stellen. Specialisten die de boeren helpen. Op technisch gebied, maar de Friese Mei doet het ook op maatschappelijk terrein. In een provincie die niet alleen meer van de landbouw afhankelijk is. Het wordt allemaal nogal ingewikkeld. Het gehele maatschappijgebeuren dat verhoudt zich op een aantal punten duidelijk met elkaar. En om die reden is het belangrijk dat onze leden ook in deze gehele ingewikkelde problematiek duidelijk hun voorlichting hebben. En het is dan ook zo dat eigenlijk het accent in de eerste jaren duidelijk meer in de technische sfeer heeft gelegen, maar dat nu het werk van de Friese maatschappij veel meer de sociaal-economische belangenbehartiging betreft. En dat houdt voor mij duidelijk de conclusie in dat de noodzaak bepaald niet minder is van een landbouworganisatie dan in het verleden het geval is geweest. De positie van de boer is veranderd. Hij is niet langer de man die op het platteland de toon aangeeft en de aard van het landschap bepaalt. De Friese Maatschappij van Landbouw heeft minder leden, maar meer problemen dan 25 jaar geleden. ...124 Friese Mei. Commissaris Riepstra houdt een prachtige reden. Maar doen we hier al bekend, het is een reportage in 1960... dat het tal boeren vol minder waren in Friesland. Ja. Ja, zij hoort 10.000 leden hadden, nou die gingen ze lang niet meer verzelde. De Friese Mei. Nee. En die had ik net zelfs gewoon lang meer bestingen, denk ik, daarna. Nee, dat had nog wel een eerder stingend worden. Zeg maar zeggen, voordat het al eerder innerlijk waar fietst waar met alle oren landbouworganisaties. Het is nou de LTO eigenlijk, maar de positie van die boer is onmerkelijk verloren, ook in Friesland. Ja. Had je dat zo, dat waren vroeger de herenboeren die het vee gingen natuurlijk. Dat is en dat is wel heel wat oors. Het is gewoon zoals we. Ja. Goed. Nou, zullen we misschien een andere keer waar we wat van over verder gaan met de afleveringen van Gewest Friesland. Tot dan.